Nou ja, ik ga maar even wat mij nam voor na onze training, zeg maar. Ja, ik dacht zelf, ik ken nou wel wat energiebroeken naar een run, maar is dat verstandig? Ja, dat hangt er een beetje van waar je energie verstutsen naast. Hè? Dus als je een marathon rond, dan is het wel goed om wat energie. Dit wel de energiedrank die misschien wat laatst aan bod komt. Ik zie direct nog een oor-energiedrankje staan. Dat wat lichter is, dat zou je nog beter nemen kennen, maar ik zie daar jongen nog het wetter staan. En het wetter, dat is denk ik wel het allerbeste. Dat helpt gewoon goed om die vochtgebrek aan te vullen. En zeker voor de beginners, met alle respect, is er net heel lang onderwijs, vult dat het best aan. En bij die oordrankje misschien wel iets te volle van het goeie nou. Als de bond hele warme dij, of als het gevoel dat je toch echt wat gebrek aan energie hebt, dan krijg je natuurlijk altijd zo'n energiedrankje. Maar we hebben wel heel erg zuinig mee om dat te doen. Ik vind het altijd best wel les dan was nou precies itemast als dat soort hut er is. Ja, nou, dus was al zei een soort hut is, dan moest ik best wel een soort eten. Bij eerst krijg ik dan moest ik gewoon even goed uitbalanceren. En ik hou er altijd allemaal vast aan wat de meesten heel vaak weten, de ski van 5, van 4, van 6, dat zien we wel nemen wordt. Maar in ieder geval, met die bekende skiën zit koolhydraten, eiwitten en al die bestanddelen dingen van belang voor die hut erin. Dus vooral als je begint met hut erin, bezuinig je net op die niet. Maar geen vermagerings- of een dieet worden of zo wat, want dan versterkt vol extra energie. Dus wees er zuinig mee en blijf wel gewoon de dingen niet zoals ik eet. Maar hoe zeker ik net een soort extra te doen. En nou ja, leidt een banaan, leidt een appel, dat soort dingen. Ik ben altijd goed natuurlijk om in die voedingpatroon op te nemen. Dus, maar houd het, je er net vanuit als je nog het hut erin een heel soort extra eten.